Goedemorgen en welkom bij het webinar bij een reeks van Omgevingswet in Beeld van het programma Aan de Slag. Ik ben Marjo van der Boom en ik werk sinds 2015 bij het programma Aan de Slag en nu in de rol van netwerken en evenementen. We gaan zo kijken naar een webinar van een voorbereidingsbesluit door Mirella van der Velde. Zij is product owner, development, ik weet niet of ik het goed zeg, Mirella. DevOps had je staan? DevOps, ja. DevOps. Ja, dat is een agile term, joh. Oké, DevOps Team Geonovem. En Annemieke Schattenberg, dan zij is jurist bij het informatiepunt Leefomgeving. En Christiane Colaris, en zij is adviseur communicatie bij Geonovem. Zoals net al gezegd is Mirella en ik, die gaan het hebben over het voorbereidingsbesluit. En daar hebben we ook een agenda voor opgesteld. Ja, heeft er geen zin in. Ah, daar gaat hij. Ik ga zo beginnen met het juridische verhaal van het voorbereidingsbesluit. En dan vervolgens laat Mirella zien hoe het eruit ziet. Dan gaan we het hebben over meerdere voorbereidingsbesluiten voor verschillende gemeentes. Hoe ziet dat in DSO uit? En we hebben een uur. Als we dan klaar zijn na punt 4 en het uur is om, dan gaan we stoppen. Maar stel dat we nog wat tijd over hebben, dan gaan we het ook nog hebben over punt 5. Hoe zit het nou procedureel met het omgevingsplan en het voorbereidingsbesluit? En hoe ziet het technisch eruit, procedureel? Dus dat hangt er een beetje vanaf hoeveel tijd we over hebben. En hoe snel we praten waarschijnlijk. Ja, nou dat gaat lukken. Ja, dat gaat lukken. Dat kunnen dus, en ik ga proberen om het langzamer te doen als normaal. Nou ja. Wat zijn nu de veranderingen die we met dat voorbereidingsbesluit gaan zien? Met dat voorbereidingsbesluit kan je als overheid voorkomen dat er activiteiten gebeuren of die gaan plaatsvinden die eigenlijk in strijd zijn met de nieuwe regels die je voor ogen hebt. Dus je bent van plan om wat te gaan doen en dat wil je eigenlijk, dat wat je wil gaan doen, wil je beschermen. En dat moet je gaan doen, omdat in het bestemmingsplan of straks in het omgevingsplan wordt dat nog toegestaan. Hè, dus de regels in bijvoorbeeld de omgevingsverordening of het omgevingsplan staan bepaalde activiteiten toe. Dat wil je in de toekomst niet meer. En voordat je dat allemaal geregeld hebt in het omgevingsplan of in het bijvoorbeeld de omgevingsverordening met alle procedures, kan je een voorbereidingsbesluit nemen. Dat werkt, gaat gewoon veel sneller. En dan kan je zorgen dat er voorbeschermingsregels worden opgenomen in het omgevingsplan of de omgevingsverordening. Je voorkomt daarmee dat die activiteiten gaan plaatsvinden. Dus dat terrein of die locatie die je voor ogen hebt al minder geschikt wordt voor wat je van plan bent. Dus dat is het idee erachter. En een voorbereidingsbesluit gaat ook altijd vooraf aan een ander besluit. Dus het gaat altijd vooraf aan een wijziging van het omgevingsplan, aan een wijziging van de omgevingsverordening of aan een projectbesluit wat in voorbereiding is. He, dus de overheid die wil een projectbesluit nemen om een bepaalde ontwikkeling mogelijk te maken. Nou, om dat stukje omgeving te beschermen, kan je dat voorbeschermingsbesluit nemen. Ja, het kan ook vooraf gaan aan de instructieregel van instructiebesluit. Sorry, ik was te snel. Sorry. Nee hoor, dat is prima. Die voorbereidingsbescherming die is geregeld in afdeling 4.2 van de Omgevingswet. Dus die hele regels over het voorbereidingsbesluit hebben ook een juridische basis. En wat is het dan juridisch? Wat staat er dan in dat artikel in die afdeling 4.2? Dat het zijn de regels die activiteiten moeten voorkomen, die omgevingsplan, de omgevingsverordening nog zijn toegestaan, maar die met de voorbereiding van een wijziging in strijd zijn. Dus eigenlijk het verhaal wat ik net al een beetje verteld heb, dat vind je terug in die afdeling 4.2 van de Omgevingswet. Nou, die voorbescherming die werkt anders met de inwerkingtreding van de Omgevingswet zoals het nu werkt. Met de bestemmingsplannen en de provinciale verordeningen. Het voorbereidingsbesluit onder de Omgevingswet is geen besluit met regels die zelfstandig werken. Het voorbeschermingsbesluit voegt de voorbeschermingsregels toe aan het omgevingsplan of de omgevingsverordening. Dus het voorbereidingsbesluit is het juridische besluit. Daar zitten regels in die geplaatst worden, rechtstreeks terechtkomen in het omgevingsplan of de omgevingsverordening.
Dus het is een besluit wat de inhoud van omgevingsplannen of omgevingsverordening ook daadwerkelijk wijzigt. Maar het is geen omgevingsplanwijziging, want het hoeft niet de procedure te doen van, aan de procedure te voldoen van een omgevingsplan of een, de wijziging van de omgevingsverordening, omdat dat pas komt als die verandering daadwerkelijk door gaat voeren. Dus het is echt een stukje voorbereiding van een verandering die gaat komen. En dat kan je dus rechtstreeks, die bescherming kan je rechtstreeks opnemen in, in het omgevingsverordening of het omgevingsplan. Nou, grofweg gezien zie je dat in 5 situaties terug. En 5 verschillende situaties die je kan, waarbij je zo'n voorbereidingsbesluit kunt nemen. Nou, dat is bij een wijziging van het omgevingsplan. Dus dan neem je die regels op in je omgevingsplan, die voorbeschermingsregels. Nou, datzelfde geldt voor de wijziging van de omgevingsverordening. Dan neem je die beschermingsregels op in de omgevingsverordening. Je kan het doen gebruiken bij de voorbereiding van het projectbesluit, bij het voorbereiden van instructieregels en bij het voorbereiden van instructiebesluit. Dus in die 5 verschillende situaties kan je het gebruiken. Hoe werkt dat nou bij het omgevingsplan en bij de omgevingsverordening? Die voorbeschermingsregels kunnen alleen door het omgevingsplan toegelaten activiteiten verbieden. Je kan dus niet iets nieuws gaan bedenken. En je kan niet zeggen van, we willen hier iets nieuws opnemen met die voorbeschermingsregels. Die voorbeschermingsregels die willen een stukje gebied beschermen. En dat doe je door een activiteit die nu nog mogelijk is in het omgevingsplan of de omgevingsverordening te verbieden. En je kan ze, het kan dus alleen beperkingen opleggen op activiteiten die een omgevingsplan toelaat. En, maar niet die nog niet plaatsvinden. Dus het gaat over iets wat nu al gebeurt en waarvan je zegt, ja, dat bestaand gebruik, of we willen iets verbieden wat mogelijk is, maar je moet ondertussen wel het bestaand gebruik inbiedigen. Dus de gebouwen die er nu al staan, kan je niet door een voorbereidingsbesluit laten weghalen. He, of wat nu al gebeurt, maar het toekomstige gebruik of de toekomstige komst van een gebouw kan je door die voorbescherming wel beschermen. En een voorbeeld is bijvoorbeeld waar een tijd geleden of nu nog steeds wel gedoe om geweest is, is bijvoorbeeld de schadelijkheid van geitenhouders voor de omgeving. Er kwamen veel meer longklachten voor. En dan kan je met zo'n voorbeschermingsregel kan je zeggen, nou, een geitenboerderij mag niet verder uitbreiden en we laten geen nieuwe geitenboerderijen toe. En dat is dus beschermen wat er al wat toegelaten is via het plan wat er al bestaat. Nou, hoe gaat het dan, die voorbereiding, bij bijvoorbeeld het wijzigen van een omgevingsplan? En dat geldt dus ook voor de wijziging van een omgevingsverordening, maar dat is dan net een ander artikel. Is er een wijziging van de regels in het omgevingsplan in voorbereiding? Dus de procedure van het omgevingsplan duurt een aantal stappen. Hè? Dat is de uitgebreide procedure van de AWB. Als je dan dat omgevingsplan in voorbereiding hebt, dan is de gemeenteraad bevoegd om dat voorbereidingsbesluit te gaan nemen. Dus er is al een wijziging in voorbereiding en dan mag de gemeenteraad dat voorbereidingsbesluit nemen. En de gemeenteraad mag deze bevoegdheid ook overdragen aan het college van BMW. Dus dat is expliciet geregeld dat die bevoegdheid overgedragen kan worden. Nou wil ik nog even iets toevoegen wat ik niet zo net op de dia had, maar wat wel van belang is. Zo'n voorbereidingsbesluit kan dus ook door een ander genomen worden dan het bevoegde college. Dus een provincie kan ook een voorbereidingsbesluit nemen om straks de regels in het omgevingsplan te wijzigen. Als de provincie een wijziging van zijn omgevingsverordening van plan is om te gaan nemen en dat heeft invloed op het omgevingsplan, kan een provincie voorbereidingsregels laten landen in het omgevingsplan. Daar moet wel altijd, en ik kom daar straks nog op terug, maar er moet wel altijd van tevoren natuurlijk overleg mee geweest zijn met het college. Hetzelfde geldt voor het Rijk. Een provincie en datzelfde geldt ook voor een projectbesluit. He, dus ook in een projectbesluit kan met een voorbereidingsbesluit en voorbeschermingsregels de rechtstreeks al bescherming opnemen met het omgevingsplan. Dan ga ik het van je overnemen volgens mij, Annemieke. Ja, volgens mij is het jouw deel. Ja. Volgens mij is het mijn deel.
Tenzij er vragen zijn tussendoor, maar dat weet Christiane dan weer heel goed. Dus... Geen vragen tot nog toe. Oké. Dankjewel Annemieke voor deze, de juridische kant. En dan ga ik een beetje de technische kant op, zeg maar. Om te laten zien hoe dit er dan uiteindelijk uitziet allemaal. Onder andere in het DSO, maar ook in de uiteindelijke publicaties. Dus hoe zien die onderdelen van het voorbereidingsbesluit er dan uit? Daar ga ik eens mee beginnen. Wat Annemieke net al vertelde. Je hebt zeg maar het omgevingsplan. Die bestaat uit een het omgevingsplan, dat is eigenlijk de hoofdregeling. En daarna komt zo'n tijdelijk regelingdeel in de vorm van voorbeschermingsregels komt daarbij. Dus uiteindelijk je geconsolideerde regeling bestaat uit een stuk omgevingsplan en een stuk met die voorbeschermingsregels erbij. Dus dat tijdelijke deel. Je kunt dat uiteindelijk ook aanleveren. Hier zie je een plaatje. Dit is ook vooral fijn om dit later terug te kijken. Hoe zit dat nou? Wat lever je nou aan? Hoe valt dat samen met zo'n omgevingsplan? En hoe zorg je weer dat het uiteindelijk weggaat, zeg maar? Dus je zorgt dat er een voorbereidingsbesluit aangemaakt wordt. Die gaat gevoegd worden bij die hoofdregeling, dus bij dat omgevingsplan bijvoorbeeld. En uiteindelijk maakt die dan onderdeel uit van die geconsolideerde regeling. Als je dat nou voor je ziet visueel, dan kun je je voorstellen dat het een beetje zo uitziet. Volgens mij zit de gemeente Apeldoorn, als ik het goed heb. De gemeente Apeldoorn heeft een omgevingsplan. Die hele hoofdregeling geldt voor het hele ambtsgebied van de gemeente. En je kunt daar tijdelijk regelingdelen aan toevoegen. Dus dat kun je doen op een bepaalde plek ergens in het gebied van Apeldoorn. Dus bijvoorbeeld bij het voorbeeld van Annemieke. Op deze plek mogen geen extra geitenfokkerijen. Het is niet een hele logische in dit verband hoor. Dat je dit op 3 verschillende plekjes zou aanwijzen. Maar je kunt dus een tijdelijk regeling of meerdere tijdelijk regelingdelen hebben. Die in een deel van het ambtsgebied van een gemeente gelden. En dan kan het ook zo zijn dat je meerdere gebieden combineert. Hè? Dus dat je bijvoorbeeld één besluit neemt, dat gaat uiteindelijk, dat één voorbereidingsbesluit hebt, dat gaat over die 3 vlekjes, die gestippelde vlekjes in het ambtsgebied. Of het kan ook zijn dat je er 3 verschillende hebt over 3 verschillende ambtsgebieden, dus verschillende onderwerpen. Annemieke raakte daar net al even aan dat ook een provincie bijvoorbeeld een voorbereidingsbesluit kan nemen die uiteindelijk voor gemeentes van toepassing zijn. Dan heb je uiteindelijk meerdere tijdelijke regelingdelen. Dus per gemeente krijg je een stukje tijdelijk regelingdeel. En ik ga jullie nu een beetje laten zien hoe dat eruit ziet als dat gebeurt. Stel je voor, je wil een hoge hoogspanningskabel leggen of hoogspanningskabel vind ik eigenlijk wel een leuk voorbeeld. En die wil je door een aantal gemeentes leggen. Dan heb je dus een omgevingsplan van gemeente A, gemeente B en gemeente C hè, in dit plaatje. En je hebt een specifiek gebied per gemeente waar die hoogspanningskabel gaat lopen. En dat betekent dat je een voorbereidingsbesluit gaat nemen voor elk van die gemeenten. Dus een provincie neemt dan een voorbereidingsbesluit voor de gemeente A, voor de gemeente B en voor de gemeente C. En dan ook specifiek op dat stukje, zeg maar. Dus alleen maar voor het gebiedje waar die hoogspanningsleiding of wat het dan ook maar betreft gaat gelden. Dus dan krijg je uiteindelijk meerdere tijdelijk regelingdelen. Ik heb daar wat voorbeelden van opgenomen om het een beetje visueel te maken. Dit is een voorbereidingsbesluit waar wij in een werkplaats mee geoefend hebben. Het gaat over de provincie Noord-Holland. En daar hebben we een aantal tijdelijk regelingdelen toegevoegd. Als ik het goed heb, heeft de provincie Noord-Holland 16 gemeentes. Dus we hadden eigenlijk 16 keer dit moeten doen. Maar voor de oefening was het voldoende om voor een paar gemeenten te kijken hoe dat er dan uitwerkte. Dus zij hebben tijdelijk regelingdelen gemaakt, dus voorbereidingsbesluiten gemaakt voor de gemeente Bergen, voor de gemeente Schagen en voor de gemeente Enkhuizen. Dat wordt dan vervolgens bekendgemaakt, die voorbereidingsbesluiten. Dus in dit geval was de provincie Noord-Holland, dus dat komt in het provinciaal blad. Dus het is de officiële publicatie van het voorbereidingsbesluit. En je ziet hier ook staan, ik weet niet hoe goed het leesbaar is hoor, het ligt ook een beetje aan hoe groot je scherm is denk ik, maar we delen de presentaties, dan kun je het altijd verder kijken. Daar zie je provinciale staat besluit vast te stellen. En dan zie je per artikel, als je dat kunt zien, ik weet niet of jullie mijn muis zien. Artikel 1 gaat dan over de voorbeschermingsregels voor het omgevingsplan van Bergen, dan van Schagen, van Enkhuizen. En zo zet zeg maar het besluit van de provincie zich voort. En wat je daar dan ook ziet, is dat er elke keer een bijlage bij zit, bij dus dat provinciale voorbereidingsbesluit, per gemeente waarin staat wat die regels dan precies zijn. Dus die Annemieke noemde dat net, hè, dat je die regels hebt, die dan gelden voor een specifieke gemeente. En die staan dan in een bijlage per gemeente opgenoemd.
En kijk eens, we hebben zelfs de geitenhouderij van Annemieke, die zitten ook in dit verhaal. Een verbod voor een geitenfokkerij. En zo zie je dat, ja, sorry, ik zal nog eventjes terug naar de voordeel. Dit is dus de bijlage voor de gemeente Bergen. En zo maak je een bijlage voor elke gemeente van je provincie waar dit voor geldt. Dus dit is dan de gemeente Schagen. Ik dacht dat het, wat heb ik toch veel sheets. Christiane schrikt daar heel hard van, maar die weet intussen dat ik hier heel snel doorheen klik. Want dit zijn eigenlijk gewoon dezelfde dingen die je een paar keer ziet. Om te laten zien dat je elke keer een aparte bijlage per gemeente hebt. Dus gemeente Bergen, gemeente Schagen en ook gemeente Enkhuizen. Daar heb ik er even voor de volledigheid in geplakt. Dus dit is het tijdelijk regelingdeel voor het omgevingsplan van de gemeente Enkhuizen. Dat is dus de bekendmakingskant. Aan de andere kant van het, wat er ook gebeurt zeg maar, met dat voorbereidingsbesluit, is dat het richting de viewer van de DSO wordt geschoten. En dat betekent dus ook dat je in die DSO-viewer uiteindelijk dat voorbereidingsbesluit terugziet bovenop het omgevingsplan van betreffende gemeente. Dus wat je hierboven ziet in dat gele, nou, ik zal onderaan een beetje beginnen, nou, dat zie je hier niet. Eigenlijk, dit is het omgevingsplan van Bergen, wat je hier ziet. En wat hier elke keer aan toegevoegd wordt per gemeente, als er een voorbereidingsbesluit geldt, op deze regel is een voorbereidingsbesluit van toepassing. En die kan je dan uitklappen, zeg maar. Dus uit het voorbereidingsbesluit kun je een aantal dingen halen. Hoofdstuk 1, de voorbeschermingsregels, gaat over de geitenhouderij. En zo kun je verder doorscrollen in wat er dan in dat voorbereidingsbesluit staat. Dus dat voorbereidingsbesluit dat aangeleverd is in dit geval door de provincie, komt bovenop, ook letterlijk bovenop het omgevingsplan van de betreffende gemeente te staan. En wat je hier op de rechterkant ziet, is dat het, zeg maar het ambtsgebied van de gemeente Bergen, dat is dus het gebied waar dit voorbereidingsbesluit voor geldt. He, dus de provincie Noord-Holland heeft gezegd, voor de hele gemeente Bergen geldt instructies over geitenhouderij. Jullie raden het bijna al, dit zal ik ook even laten zien voor de andere twee gemeenten, waar je dus het Schagen omgevingsplan ziet, met weer dat stukje, hallo, hier is een voorbereidingsbesluit van toepassing, dat zijn voorbeschermingsregels, dus gaan ook boven het omgevingsplan, en je ziet hier het gemeentelijk gebied van de gemeente Schagen. En, nou ja, De opletter had al door dat ik dit ging laten zien. Hier zien we hem ook nog een keer van de gemeente Enkhuizen. Dus het omgevingsplan van de gemeente Enkhuizen. Voorbereidingsbesluit. En ook het ambtsgebied van de gemeente Enkhuizen. Dus dat is wat je ziet. Dus dat is wennen. En ook anders voor een provincie dan die gewend was. De provincie nam gewoon zo'n besluit. Zo'n voorbeschermingsregelbesluit voor zijn hele provincie. En nu moet hij eigenlijk per gemeente de ambtsgebieden en de regeling aanleveren, het besluit aanleveren. Mirella, ja. We hebben even een vraagje van Jacqueline. Die zegt, hoe doe je tijdelijk regelingdeel voor heel Nederland voor wat betreft datacenters, bijvoorbeeld de datacenters die onlangs is genomen? En dat zijn dan beschermingsregels die je boven een omgevingsplan wil zetten of boven een provinciale verordening? Help me daar even bij, Jacqueline. Ja. Je hebt zeg maar nu is er onlangs is er zo'n voorbereidingsbesluit genomen voor die datacenters voor heel Nederland. En hoe wil je dan, hoe moet je dat dan dadelijk regelen onder de omgevingswet? Hoe moet het dan gedaan worden? Dan doe je eigenlijk precies hetzelfde als wat ik nu liet zien, maar dan geldt het ambtsgebied Nederland, zeg maar. Dus dan doe je dat voor heel Nederland. Ja. Dus dan dat betekent dan ook uiteindelijk dat je bij elk. Want dat gaat op een omgevingsplan, zijn er voorbeschermingsregels? Of is dat op een gemeentelijk of is dat op een provinciaal niveau? Het ligt een beetje aan waar die bovenop geldt, zeg maar. Want het zijn beschermingsregels. Is dat een vraag? Het gemeentelijk. Ja, dan moet hij dus ook bij elk. Dat is wel spannend, want dan moet hij bij elk gemeentelijk omgevingsplan moet hij in beeld komen, zeg maar. Ja, dat bedoel ik. Dat is wel een heel werk. Ja, dat is een heel werk. Ja. Maar goed, die van die datacenter, dat is wel een. Wel uitzonderlijk hoor, dat nu gedaan is, zeg maar. Dat is gewoon om te voorkomen, branden daar in Zeewolde, dat we dat gewoon niet willen. Ze willen het maar op twee plaatsen, geloof ik, in Nederland. Dus zo vaak komt dat ook niet voor, maar goed, ik vroeg het me wel af. Ja, dat is dan wel echt heel veel werk, zeg maar, inderdaad, om dat voor elke gemeente te doen. Ik heb nog wel een voorbeeld erbij, waar het wel van een ministerie afkomt, maar dat is wel echt specifiek op een plek, zeg maar, in Nederland waar dit ging. Maar wel over meerdere gemeentes, maar niet inderdaad voor heel Nederland. Dus dat is nog wel een spannende en heel veel werk. Oké, dankjewel. Ja, dankjewel.
Sorry. Nicolien die vraagt zich nog af of er een voorbereidingssluit in de DMO-omgeving van het omgevingsloket staat. En zo ja, waar? Ah ja, ja. Ik ken de DMO-omgeving heel slecht. Dus dat weet ik niet, Nicolien. Dus dat ga ik voor je nagaan. Ik haal altijd omgevingen heel erg door elkaar. Dus ik ga dat voor jou na, voordat ik dingen zeg die niet waar zijn. Maar deze dingen die zitten er als het goed is wel allemaal in, hier, waar ik nu de voorbeelden van. Maar ik weet niet in welke omgeving. Dus ik laat jou dat weten. Dankjewel. Hier een voorbeeld van het ministerie van de EZK. Die wilde een voorbereidingsbesluit nemen in verband met een trafostation. En die heeft daar, dat was in Zeeland, dus heeft een aantal gemeentes heeft hij daar tijdelijk regelingdelen voor gemaakt. Voor Borselen, Capelle en voor Rijmerswaal. Weer hetzelfde eigenlijk, alleen dan nu wordt het gepubliceerd in de Staatscourant, hè, omdat het vanuit het Rijk komt. Dus dan zie je eigenlijk hetzelfde wat je net zag bij de voorbeelden van de provincie Noord-Holland. Dus hier zie je het besluit van het ministerie van Economische Zaken. En die begint dan uiteindelijk met artikel 1, artikel 2. En hier zie je gemeente Borselen komen, gemeente Capelle en de gemeente Rijmerswaal. Eigenlijk precies hetzelfde wat je zag bij de provincie Noord-Holland. En ook weer die bijlagen erbij. Dus per gemeente waar het op van toepassing is, zit er dan een bijlage bij. Ik zit nog wel, Jacqueline, met jouw vraag hoor. Dat ik denk, jeetje, dat moet je dan voor al die gemeentes gaan doen. Dat lijkt me wel een hele klus. En wat je ook ziet uiteindelijk, is ook bij die officiële publicatie, dus aan de officiële publicatiekant, zie je dat er ook een geografisch object bij zit per gemeente. Dus het Rijk zegt dan, dit is het stukje in de gemeente en je ziet zeg maar die leiding lopen. Dat is dan ook het enige gebied waar dat voor geldt. En dat heet dan een geo, dat geografisch informatieobject. Maar, dus dan zie je een geometrie zeg maar bij de officiële publicatie komen. En de bijlage 2 bij de volgende gemeente. Weer met zo'n object, maar dan het stukje van deze gemeente, van de gemeente Capelle erbij. En bij de gemeente Rijmerswaal weer precies hetzelfde. Ook weer met die bijlagen. En ook weer met een geometrie die alleen maar gaat over het stukje leiding wat je hier hebt liggen. En hier zie je ook weer precies hetzelfde gebeuren eigenlijk, maar dan toch weer een beetje anders dan de provincie Noord-Holland. Wat je hier weer hetzelfde ziet is, je hebt een omgevingsplan van die gemeente Borselen. Daar is dat voorbereidingsbesluit op van toepassing, dus dat ligt weer geel op. Daar kun je weer op verder klappen wat er uiteindelijk mee gebeurd is. En wat hier heel specifiek is gebeurd door het ministerie van de EZK, is dat ze echt alleen die leiding hebben aangegeven. Dus dit geldt niet, dit is een voorbeschermingsregel die niet voor het hele grondgebied gelden, maar echt voor die specifieke locatie binnen die gemeente. En jullie raden natuurlijk al, ik heb ook de gemeente Capelle daar eventjes ingeplakt. Dus daar loopt dat stukje weer door. Dus geldt weer alleen voor dit stukje. En ook de gemeente Rijmerswaal heeft een stuk. En die heeft dus ook weer een stuk waar dat weer door die gemeente loopt. Dus dat geldt echt, die voorbeschermingsregels gelden alleen voor dit specifieke stukje van de gemeente. Wat je dan uiteindelijk in de DSO-view ook ziet, dat voorbereidingsbesluit dus toegevoegd is aan de bijlagen van de drie gemeenten. Dus er is een bijlage toegevoegd en daar zit dat tijdelijke regelingdeel aan vast. Dus zo zie je hem zeg maar in de viewer staan, zal ik het maar noemen. Dat was al dit stukje. We gaan best heel snel, Annemieke, veel sneller dan wij hadden gedacht. Oh, Annemieke's geluid staat uit. Ik ben wel heel benieuwd wat je nu zegt, Annemieke. Geluid aan, geluid. Annemieke is het geluidknopje kwijt. Oh. Nou, ik was niet zozeer mijn geluidknopje kwijt, als dat wel mijn cursor was, de geluidknopje kwijt. Dat is helemaal akelig. We gaan best vlotjes. En Christiane, volgens mij, ik weet niet of de vraag is, maar dan had je vast intussen wat gezegd als er wat was gebeurd. Ja. Nou, dus ik geef jou het woord. Hoe beëindig je voorbereidingsbesluit? Hoe zit dat? Dus we gaan weer verder. Ja, wat ik net al gezegd heb, het is dat doel van het voorbereidingsbesluit was het voorkomen dat ongewenste ontwikkelingen mogelijk worden gemaakt. En dat moet je dus daarom snel kunnen nemen. Het voorbereidingsbesluit komt zonder voorgeschreven voorbereidingsprocedure tot stand. Dat betekent ook dat bevoegde bestuursorgaan geen ontwerpbesluit hoeft te maken en geen zinswijze procedure hoeft te houden. Dus het is een AWB-besluit zonder verder liggende procedure, want het is alleen maar het beschermen
En op het moment dat het echte besluit komt, dus de echte wijziging van het omgevingsplan of de echte wijziging van de omgevingsverordening, dan gaat de hele procedure in werking die voor die wijziging stelt. Dus het voorbereidingsbesluit kan je eigenlijk vrij makkelijk nemen. Wel zorgvuldig natuurlijk, maar elk besluit moet voldoen aan de eisen van de algemene zorgvuldigheidseisen van de AWB. Hoe werkt dat dan met die voorbereiding, met die procedure van die voorbereiding? Je moet, wat ik net ook al heb gezegd, je moet altijd contact opnemen met het college of de gemeenteraad. Als je een projectbesluit, instructieregel of instructie wil opnemen. En een voorbereidingsbesluit met voorbeschermingsregels. Dat is natuurlijk logisch, want je wil niet dat zo'n gemeentebestuur of provinciebestuur, als het een voorbeschermingsregel van het Rijk is, verrast wordt doordat er ineens regels in een omgevingsplan tevoorschijn komen. Nou, daar is net ook al een vraag over gesteld. Inmiddels had ik daar in de chat al antwoord op gegeven. Maar de voorbeschermingsregels voor de voorbereiding van nieuw besluit zijn in wezen 1 jaar en 6 maanden geldig. En je kan ze ook niet verlengen. Dus binnen die 1 jaar en 6 maanden dat ze bekendgemaakt zijn, moet ook wel de voorbescherming, moeten de definitieve regel zijn in werking zijn getreden. Het kan wel zijn dat bijvoorbeeld een instructiebesluit inmiddels is genomen en dat het dan nog wat langere doorwerking heeft. Maar in principe is het dus gewoon 1,5 jaar en dan moet het verwerkt zijn. Dus moet je je omgevingsplan gewijzigd hebben of je omgevingsverordening hebben aangepast. Er zijn een aantal situaties wanneer ze dan vervallen, die voorbeschermingsregel. Wat ik net al gezegd heb, wordt het verstrijken van de maximale geldigheidsduur. Doordat het besluit op het voorbereidingsbesluit was gericht in werking is getreden. Dus het kan best zijn dat je binnen die 1,5 jaar al je omgevingsplan of je omgevingsverordening hebt gewijzigd. En doordat het besluit op het voorbereidingsbesluit was gericht, is vernietigd. Dus je wil een omgevingsplan wijzigen, maar het omgevingsplan wordt vernietigd. En doordat je het voorbereidingsbesluit intrekt. Annemiek. Jacqueline vraagt, geldt er dan ook aanhouding voor bouwplannen? Je kan dus niet gaan bouwen als er voorbeschermingsregels zijn in werking getreden die het bouwplan tegenhouden. En dat ligt er dus aan hoe ver het is. De besluiten die genomen zijn. Dus als er al een besluit genomen is, dan geldt dat gewoon. Die voorbereidings- of die beschermingsregels, die gelden dus alleen voor besluiten die nog niet genomen zijn. Oké, dankjewel. Je kan een voorbereidingsbesluit procedureel niet combineren met de wijziging van een omgevingsplan of omgevingsverordening. Dus je doet het altijd apart. Dus die voorbeschermingsregel of dat voorbereidingsbesluit met die voorbeschermingsregels, die komen via een apart dus via het voorbereidingsbesluit in het omgevingsplan terecht. Het is dus geen wijziging van het omgevingsplan of de omgevingsverordening. En wat ik net al zei, tegen een voorbereidingsbesluit is geen bezwaar en beroep mogelijk. En dat is dan ook weer geregeld in de AWB met een aparte bijlage waarin allemaal geregeld is tegen welke besluiten geen bezwaar en beroep mogelijk is. En dat is op zich, wat ik net al zei, is dat ook gewoon logisch, omdat je uiteindelijk bezwaar en beroep kan instellen tegen de wijziging van het omgevingsplan. Ja. En dan doe ik nog het laatste stukje volgens mij. We gaan echt wel als een tierenlier aan de micro, of niet? Ja. Ja, leuk Jacqueline. Wat betekent tepels? Dat zijn de toepassingsprofielen. Dus bij Genova maken we de standaarden en maken we een toepassingsprofiel voor een voorbereidingsbesluit of voor een projectbesluit, voor een omgevingsplan. Maar dat sluipt er toch in, dat soort afkortingen, zonder dat je het door hebt. Nog heel even, sorry. Ja. Even een vervolgvraagje op die aanhouding voor bouwplannen. Karen vraagt of die nu ook voor gebruik gelden. Kan de aanhouding nu ook voor gebruik gelden? Is de vraag. Moet ik even heel hard nadenken hoor. Ik ga nog even opzoeken voor je, Jacqueline. Maar mijn eerste idee is, als je op het moment
dat je het bouwplan hebt goedgekeurd, dan hoort daar ook het gebruik bij. Ja, je kan niet zeggen van je mag een boerderij bouwen, je mag een boerderij bouwen, maar je mag de weilanden niet gaan gebruiken die erbij horen, omdat er later, omdat je er voorbescherming voor zegt. Dus wij zoeken nog even exact voor je uit, maar mijn eerste indruk is dat die combinatie, dat het wel, dat gebruik hoort er wel heel erg bij. En nu heb je dat met WABO en de, is dat heel erg gekoppeld aan elkaar, hè? Het bouwplan en het gebruik. Het gebruik is gekoppeld aan de bestemming die er mogelijk is. En die is wel losgelaten binnen het omgevingsplan. Binnen het omgevingsplan praat je over activiteiten. Dus als je de activiteit bouwen hebt verboden, of tenminste via voorbeschermingsregels hebt beschermd, hè, dus en zei, hè, ik verbied om hier nog bouwen toe te staan, en het bouwbesluit is al genomen, dus de toestemming voor het bouwen met de bijbehorende locatie heb je gekregen, dan lijkt me sterk dat je dan vervolgens zegt, maar het gebruik wonen is niet toegestaan. En het werkt anders, omdat dat is echt een andere manier van denken als de WABO heeft. Is dat voorlopig antwoord op je vraag? En ik zoek het nog even, ik ga nog even exact navragen bij mijn collega's ook. Maar volgens mij zit het zo. En dan hebben we nog een laatste stukje wat een beetje weer de technische kant van de juridische kant weer overspringt naar de technische kant. En dat is uiteindelijk wat Annemiek al zei. Op een gegeven moment wordt dat voorbereidingsbesluit beëindigd. En dat wordt inderdaad gedaan door een mutatiebericht te sturen van deze kan nu vervallen. Dus in het geval van de provincies bijvoorbeeld, wat we net hadden, dan stuurt de provincie... nee, dat is niet waar, sorry. De gemeente zorgt dat dat voorbereidingsbesluit vervalt. Dus die zorgt voor een mutatiebericht en daarmee vervalt het tijdelijk regelingdeel. En dat zal meestal zijn omdat het is opgenomen in het betreffende omgevingsplan. Dus dat is eigenlijk een hele rare, daarom maakte ik ook een hele rare blooper net in wat ik zei. Want het is dus, zeg maar bijvoorbeeld als de provincie een voorbereidingsbesluit treft, uiteindelijk wordt dat gemuteerd doordat de gemeente zegt, nu is het klaar, zeg maar, nu hebben we het opgenomen. Dus dat is hoe dat gebeurt. En ik stop met delen, maar ik zie nog wel wat in de chat gebeuren. Ja, ik zal even wat mondelingen antwoord op geven. Het wordt alweer aan het typen. Er was een vraag van Monique. Nu kan er toch ook een gebruikswijzigingsverbod in de regels van de voorbescherming worden opgenomen? Ja, dat klopt. En dat komt omdat die koppeling van het gebruik met die WABO erin zit. Dus daarom zoek ik hem op. Hè, want het systeem van het omgevingsplan, op de omgeving is echt wezenlijk anders. Maar daarom zeg ik ook, ik zoek hem op, zodat jullie... ik zoek het antwoord op en volgens mij komt het dan via Christiane of via onze serviceverlener van Pino, komt het antwoord naar jullie allemaal toe, want die hebben al jullie mailberichten. Dus het komt aan. Volgens mij komt het omdat het echt wezenlijk anders is, maar ik zoek het uit. En dat was inhoudelijk ons verhaal, volgens mij, Annemieke. Ja, we zijn een topteam. 40 minuten wel. We hebben ook net voordat we gingen begonnen, we gaan dit vaker doen, hebben we toch gezegd van de Mieke. Dus, Ja, en we hadden natuurlijk veel meer kunnen vertellen, maar we dachten dat we hier genoeg aan hebben. Dus ik vind het leuk als jullie nog vragen hebben. Nu kan het toch ook, dan staat er morgen ook activiteiten verboden worden zoals uitwegen. Ja, een uitweg zelf is geen activiteit, maar het aanleggen van de uitweg wel. En je kan dus bij je voorbeschermingsregels opnemen dat er op die weg geen uitwegen meer mogen worden aangelegd. Hè, dus de voorbescherming houdt dan in het verboden van het aanleggen van een uitweg. Dat is de activiteit dan. En omdat je bijvoorbeeld van die weg in plaats van een 50 kilometer weg een 80 kilometer weg wil maken. En dat je dan zegt, ja, we gaan hier geen nieuwe uitwegen toelaten. Ik vind het wel een beetje ingewikkeld, hè, want als je dat zegt, dan er zijn natuurlijk al uitwegen op. Maar technisch is dat gewoon mogelijk. Technisch kan je gewoon zeggen, op deze weg willen we geen uitwegen meer. Mag ik even mondeling nog even doorvragen, Annemieke? Je hebt gelijk, het maken van een uitweg, dat is ook een verharding aanleggen, dus aanlegwerkzaamheid. Maar stel je hebt de uitwegvergunning die nu in de APV zit, heb je al, die komt in het omgevingsplan. Dus het is ook het uitwegen aan zich is ook een activiteit die je dus nu kunt meenemen in een voorbereidingsbesluit. Dus het wordt breder.
Ja. Wat ik bedoel te zeggen is, de activiteit is het aanleggen van een uitweg en niet een uitweg. De omgevingsplan denkt in activiteiten, dus dan heb je het over de activiteit aanleggen van een uitweg. Maar je vraag blijft volgens mij hetzelfde. Ja, maar goed. Is het werkwoord dan? Ja, de aanleg. Ik mag nu ook wel regels stellen over aanleggen. Ja, dat geeft de WABO. Ja. Ja. Maar ja, het maken, ja goed. Het is misschien wat. Ik bedoel eigenlijk, laat ik een ander voorbeeld nemen. Dingen die nu nog in verordeningen zitten, hè, die de fysieke leefomgeving wijzigen, die mogen zo meteen overtanken naar het omgevingsplan. Dus het voorbereidingsbesluit gaat ook op al die activiteiten kunnen zien, in feite. Ja. Oké. Dat was mijn vraag. Misschien het verkeerde voorbeeld. Nee, precies. En daar kan ik gewoon ja op zeggen. Ja. Oké, goed. Dank je. Maar dan zie je dus ook een verschil gaan ontstaan over hoe ver ben je met je implementatie van je omgevingsplan. Want het kan dus nog best zijn dat bij jouw gemeente, dat jullie nog niet zo ver zijn en aan van gaan met de buitenschap en nog niet toe zijn gekomen aan een aantal van je verordeningen die toezien op de fysieke leefomgeving, hebt opgenomen in je omgevingsplan. En dan krijg je dus inderdaad verschillen. Want als ik het nog niet heb omgezet, hè, zeg maar, dan mag ik het dus nog niet regelen. Dat zou vreemd zijn eigenlijk. Ja, ja. Maar dan krijg die voorbeschermingsregels gaan echt over het omgevingsplan. En niet over de verordeningen. Maar ik neem die... Dus dan moet je het op een andere manier regelen. Ik ga die voorbescherming toch doen met het oog op het feit dat ik die activiteit misschien wel in het omgevingsplan ga regelen, zeg maar. Dus... Ja, precies, dat kan. Maar je kan dus voorbeschermingsregels opnemen, alleen over activiteiten die er nu mogelijk zijn in het omgevingsplan. Oké, dus ook al heb ik ze nog niet daadwerkelijk geregeld... Ze kunnen nee, maar dan kan je dus geen voorbescherming opnemen. Als je het nog niet, als je inderdaad die activiteit niet voorkomt in het omgevingsplan, kan je er ook geen voorbeschermingsregels over opnemen. Dus in het tijdelijk omgevingsplan, hè, als ik nog niks gedaan heb, het eerste voorbereidingsbesluit als het ware, daar kan ik die dingen nog niet in meenemen. Dan blijft het als het ware bij bouwen, aanleggen en gebruiken. Ja, maar het tijdelijk deel van het omgevingsplan is wel omgevingsplan. Ja. Dus daar kan je wel de beschermingsregels voor opnemen. Alleen verordeningen, die hoeven nog niet. Dus een aantal verordeningen die zitten in het tijdelijk deel van het omgevingsplan. Maar een heel aantal verordeningen, zoals die, als je een uitwegverordeningen hebt, zit die nog niet in het omgevingsplan. Mm-hmm. Dus kan je ook daarover geen voorbeschermingsregels opnemen. Oké, okay, dus activiteit bestaat nog niet. Ik moet hem eerst... Dan zelf... Ja, goed, duidelijk. Oké, okay. Nu snap ik hem. Oké, gelukkig. Ja. Maar goed, vind het toch vreemd, want nou ja, je zou zeggen, je neemt juist het voorbereidingsbesluit om bepaalde activiteiten te voorkomen. Toch? Ja, maar ik kan je niet... Ik snap dat je het vreemd vindt, maar ik kan niets doen aan de regels die er zijn. En dat heb je nu, dat komt natuurlijk ook omdat de wetgever jullie, de gemeentes, 8-9 jaar tijd heeft gegeven om zijn omgevingsplan op te bouwen. Dus dan heb je inderdaad dat is. Maar als je iets niet... Wat in mijn stemmingsplan zit, kan dus wel. Want dat maakt deel uit van tijdelijk deel. Maar ja. De verordeningen niet. Ja, oké. Okay. Dan is dat de keuze geweest, duidelijk. Ja. Nog andere. Want ik vind het wel leuk. Ja, als je het niet meer leuk vindt, dan stoppen we Annemieke. Dan hangen we gewoon op met z'n allen. Ja, ik vind vragen gewoon leuk, zeker dit soort vragen. Vooral omdat jullie in de praktijk er heel erg mee bezig zijn. En wij er toch vanaf de wetgevende kant naartoe kijken. Dus ik vind het heel erg leuk als jullie die praktische dingen nu aan de orde stellen. Mag ik nog een vraagje stellen? Ja, we hebben er een paar genomen de afgelopen tijd. Dus ik ben er weer volop mee bezig geweest. En we hebben natuurlijk de flitswinkels gehad in de afgelopen tijd. Veel steden hebben daar voor de flitsbezorgingsdienst voorbereidingsbesluiten genomen. En toen zag ik dat veel gemeenten het voorbereidingsbesluit... Je zei net van er zijn geen vereisten aan de totstandkoming. Maar ik neem aan dat het nog wel de bekendmaking en zo, dat blijft zoals het is. Dus het besluit wordt genomen en met bekendmaking treedt hij in werking. Dat staat gewoon in de AUB, toch? En dat blijft ook zo, denk ik, hè? Ja.
goed. Bij ons was er heel veel verwarring, of we hebben heel lang zitten zoeken. Mag je het op de dag van bekendmaking in werking laten treden? Of moet daar een dag tussen zitten? Dat was namelijk tot dan toe gebruikelijk, maar ik zag bij andere gemeenten, vooral bij de flitsbesluiten, zal ik maar zeggen, voorbereidingsbesluiten, dat ze het per de datum bekendmaking in werking lieten treden. Dus dat hebben we ook maar gedaan. Nou ja, volgens mij is het inderdaad de procedure van de AWB. En dan moet ik zeggen dat ik nu even niet heel helder snel voor ogen heb. Is het de dag na maar volgens mij gaat het besluit altijd in werking de dag naar de bekendmaking. Ja. Maar dat is gewoon AWB. Ja, dat is AWB. Dat blijft daar. En dat regelt de omgevingsraad verder niks anders aan. Oké, ja. Ik vind hem dan meteen technisch weer spannend, omdat het wel een dagje duurt, zeg maar, voordat die dingen in de viewer uiteindelijk zichtbaar zijn. Dus dat betekent dat als je Mechteltje hem bekend maakt, dat er nog een dagje zit voordat je, als je uiteindelijk in die viewer gaat zitten klikken, dat je dan ook ziet dat dit er zit. Dus dat is wel spannend. Dat maakt het niet juridisch niet anders, maar dat is wel, zeg maar, voor diegene die ernaar kijkt, wel spannend. Ja. Hij wordt wel bekendgemaakt doordat hij weer zit. Ja, precies. Dus juridisch is er niks spannend aan, maar wel voor degene die ernaar kijkt en die op zijn kaart zit te klikken. Bij ruimtelijke plannen werd nu 2 keer per dag geharvest, hè, zeg maar, geüpload. Dus dan kon je hem heel snel online hebben staan. Je zit nu nog, en dat blijft echt nog wel eventjes, zeker tot in werkingtreding zo, vermoed ik, zit er echt nog een dagje tussen. Oké. Okay, dus Het wordt 's avonds en dan is het 's ochtends zichtbaar in de viewer. Ja, dat is wel goed om te weten dan, voor de planning. Ja. Ja, volgens mij, ik ben bang dat er geen vragen meer zijn. Dat is een goed teken, toch? Ja, maar Annemieke vindt dat leuk vragen. Dus ik had voor haar nog gehoopt op dat leuke vraag. Nou, fijn dat jullie er allemaal naar geluisterd hebben. Alles wat ik verteld heb, dat kun je terugvinden op de website van het IPLO. Dus www.iplo.nl. En je tikt in voorbereidingsbesluit. En dan vind je een aantal pagina's die gaan over het voorbereidingsbesluit. Dus dit kan je allemaal en nog veel meer kan je terugvinden op de website. Als je vragen hebt, dan kan je dat via het contactformulier van het IPLO kan je dat doen. En misschien, Christian, kun jij dat even erbij zetten, want het lukt mij niet nu om het rechtstreeks in de chat te zetten, de link van het contactformulier van het IPLO. Dus dan kun je altijd vragen stellen over allerlei onderwerpen die je hebt over de omgevingswet en de werkingtreding. En op de website van Aan de Slag met de Omgevingswet vind je allerlei informatie over de webinars en praktische informatie over de implementatie. Dus dat kan je op die website vinden. Nou, heel hartelijk bedankt voor jullie aanwezigheid. En vragen horen we graag, maar dat heb ik een paar keer gezet. Dat geldt ook voor mij hoor, ik wil ook graag vragen. Maar dank allemaal en hopelijk tot de volgende keer. Jullie ook bedankt.